Wij zeggen wel eens, misschien hebben we zelfs wel wat museum betreft een voordeel ervan. Dat het zo lang op ons laat wachten. Maar ja, het is mooi dat er gemiddeld één keer in het 15 jaar verrieden wordt. Maar ja, het is nou weer zo lang geleden. En we jouwen daarvan een heel soort dingen de schuld natuurlijk. Maar we moeten gewoon een beetje geluk hebben wat het waarde betreft. En die Elfstedentocht die komt wel weer. Dat is Klasina Seinstra en die kwam precies een uur na Henk Angernen binnen. En ja, die vrouwen die hebben altijd wat een moeilijke positie gehad in de Elfstedentocht. Het is een echte mannenbrood geweest altijd. En elke zo'n jongen is dat wel een beetje bijloop. Maar ja, die vrouwen dat is toch altijd een beetje een punt van ja, moeten die wel in die wedstrijd hetzelfde yielden als de man. Maar dat is natuurlijk een vreemd iets, want die vrouwen die doen minstens een goede prestatie. Ja, het wordt moeilijk. We hebben de laatste Elfstedentocht heen we 2 miljoen bezoekers langs de kant staan. Die draaien nog met de IS heen overal. En op het ene plak ging dat wat beter dan op het andere plak. Maar als je hier het eerste traject hebben we net zoveel les van. Dan is het nog vaak donker. En hier valt net zoveel te zien, maar boven in Friesland werd ze wat later komen. Ja, daar wordt het wel een groot feest natuurlijk. En er zal een soort meesken op het been brengen.